goede kopbal en daar is 1-0. Goeie goal zeg. De aanvoerder Broekhoff. Hak. Verlengt de bal en Broekhoff. Met 1-0. De verdediger scoort dus. Nou, is dit de kans op de gelijkmaker? Bot. Zijn inzet wordt gekeerd door Schimmel. Montero. Stout. Weer richting Montero. Is het een penalty? Ja, het is een penalty. Scheidsrechter Annagarn. Ja. Je kan Bas Nijhuis bellen, je kan Danny Makkely bellen, Hans. Maar ik denk dat dit gewoon een penalty is. En dus de mogelijkheid voor Pires Tavares om de gelijkmaker binnen te tikken. Pires Tavares. En wat een goede reflex van Schimmel. Pires Tavares. En met de voet gekeerd door Schimmel. Zo. Bot ineens. Gari. Komt van 1 tegen Kari. Nou, nu dan de gelijkmaker. Ja, daar is hij. Wie anders dan El Azouti. Het begint bij Kari. Het inspelen op Abdallahi. En El Azouti. Een typische El Azouti goal. Nummer 12 van het seizoen. En de gelijkmaker 1-1. Pires Tavares met een diepe bal meteen richting Mendes Moreira. Mendes Moreira. In duel met Wilsterman. Mendes Moreira. Somnes. Mendes Moreira. El Azouti. En. Oh, wat een goede reactie. In eerste instantie van de doelman. Schimmel, maar in tweede instantie is het toch raak gestuurd. Mendes Moreira. De bal komt voor. El Azouti raakt de bal half. Dit is een goede reflex van Schimmel. Maar de rebound is weer voor Stout. En zijn eerste van het seizoen. En Schimmel heeft gewoon alle pech. Bendadi. En. Oh, ho, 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 ho. Arends. Ja, die had een beetje koude handen. Arends. Want die heeft de hele wedstrijd nog niets te doen gehad. Het geluk van de doelman. Bendadi draait weg bij Stout. En ja. Wilsterman in gevecht met El Azouti. Samsay. Oh, Samsay. Gaat daar in de fout. Komt hier de 3-1 aan. Ja, daar is de 3-1 net niet. Wat zijn ze razend snel, hè? Mendes Moreira. Wilsterman. Abdullahi. Abdullahi. Mendes Moreira. Goeie aanname. En weer Schimmel. Maar wat een fantastische aanname van Mendes Moreira. Die draaide daar lekker weg. Mendes Moreira. Aan de andere kant is er de ruimte bij Somnes. Gaat Kozakkenborz het nu afmaken? El Azouti! Nee. Weer een helder rol voor Schimmel. Ja, de ploeg van Kraai heeft lang stand gehouden, maar het is over. En zo wint Kozakkenborz dik en dik verdiend van Linde met 2-1.